Voor een op het treien Friese sportvereniging is het ledenaantal een zwaar, want het kan een bedreiging vormen voor de toekomst. Bij 21% van de clubs neemt het al leden ta, bij 44% blijft dat hetzelfde en bij 24% rint het al leden weerom. Dat is met name het geval bij de Liedsere clubs. Die hebben vaak echt te min organisatiekräft. Als kleine vereniging heb je vaak minder capaciteit. Je hebt minder mogelijkheden, omdat je vaak minder vrijwilligers hebt. Ook heb je minder kleine clubs, heb je het ook over clubs met of zonder eigen accommodatie. Als je een eigen accommodatie hebt, kan je vaak ook meer doen. Dus dat zijn wel oorzaken waarom kleine clubs het vaak wat lastiger hebben. Sportverenigingen in Noordwest-Friesland hebben de meeste organisatiekräft. Noord-Eerst-Friesland en Ljouwert scoren onder het Friese gemiddelde. Wat we ook zeggen dat in Noordoost, dat ze daar vooral leeg scoren op accommodatie. Dus hoe gaat het kinderaccommodatie nog hier in Verruut en hoe gaat het ermee? En in de regio Ljouwert, daar is dus heel erg bezig met het aantal leden. Want dat is wel als een bedreiging voor de toekomst, de daling daarvan. Om in de toekomst bestaansrecht te houden, zo'n vereniging ziet dit meer een maatschappelijke rol spelen. Het kan zijn dat je iets organiseert voor je sponsoren bijvoorbeeld. Hè? Dat is heel laagdrempelig. Het openstellen van je accommodatie is iets wat je, of van je kantine is iets wat je kan doen. En daar start het mee. En dan moet het langzaam uit gaan vloeien in bijvoorbeeld nieuwe activiteiten voor andere doelgroepen in de wijk of in de buurt. Op dit tijd binnen nog maar 15% van de Friese sportverenigings open club. VV ONT van de Pine is al wel Safir en daarom waren vanmiddag de cijfers presenteren.